Geen vertrouwen hebben in elkaar. Je hoort het regelmatig terugkomen bij de coalitievorming in de diverse gemeenten. Er is natuurlijk toch altijd wel wat argwaan richting lokale partijen. Maar ja, goed, we zijn ook gewoon democratisch gekozen. En verder in deze uitzending. Nog nooit zoveel mensen bij de voedselbank. En hoe inspirerend een vader kan zijn. Goedenavond. We zijn 5 weken na de gemeenteraadsverkiezingen. Er is nog nergens in Zeeland een nieuw bestuur aan de slag. In sommige gemeenten is het bijna rond. Maar in een aantal andere is er nog een lange weg te gaan. En ik ga het daar gelijk over hebben met Ariane Lafort. Ja, een gebrek aan vertrouwen in elkaar speelt daarin een grote rol. Ja, over welke gemeente hebben we het dan? Dat hoor je inderdaad vaak. Ja, dat gebrek aan vertrouwen dat speelt in veel gemeenten. Het begint een lange lijst te worden. Hè. Goes, Borselen, Tholen, Capelle, Vlissingen. Overal vallen partijen af voor een wethouderspost, waarbij dan het gebrek aan vertrouwen als argument wordt genoemd. Het speelt bijvoorbeeld ook op Schouwen-Duiveland. Want ondanks extra gesprekken onder leiding van verkenner en oud-burgemeester Gerard Rabeling is de VVD daar nu definitief afgevallen voor een wethouderspost. Ondanks dat de partij van 3 naar 5 zetels is gegaan. En dat heeft ook weer te maken met de VVD-lijsttrekker Margot Lemson. Andere partijen hebben geen vertrouwen in haar, zeggen ze, omdat Lemson heeft gezegd dat ze zich eerder heeft geïntimideerd gevoeld. Er zou sprake zijn geweest van dreigende situaties tussen haar en andere raadsleden, waarbij ze nog geen namen wilde noemen. Ja, dat heeft zoveel kwaad bloed gezet dat dat vertrouwen in de VVD daar weg is. Maar het speelt niet alleen in Schouwen-Duiveland, het speelt ook op andere plekken. De onderhandelingstafel in de gemeente Rijmerswaal, waar SGP en Leefbaar Rijmerswaal nog eens 4 jaar met elkaar door willen. Ondanks dat de partijen ideologisch ver van elkaar af liggen. Ik denk dat we heel goed samen hebben gewerkt de afgelopen jaren en dat willen we de komende jaren weer doen. Er is veel vertrouwen. Absoluut. Namens Leefbaar onderhandelt hier Marien Weststraten, die de afgelopen tijd zelf verkenner was in de gemeente Borselen op verzoek van de lokale partij daar, de winnaar van de verkiezingen. Maar gevestigde partijen hebben niet echt vertrouwen in die lokale partij Borselen, met onervaren bestuurders die geen nieuwe kerncentrales willen. Er is natuurlijk toch altijd wel wat argwaan richting lokale partijen. Maar ja, goed, we zijn ook gewoon democratisch gekozen. De leden van de LPB, de lokale partij Borselen ook. En geen vertrouwen is volgens Weststraten soms ook gewoon een smoesje om succesvolle nieuwkomers te weren, zodat bestaande partijen lekker kunnen blijven zitten. De lokale partij Borselen heeft het vertrouwen van de kiezer gekregen. Ik bedoel, als je niet meer mee mag doen, dan roep je in één keer dat soort kreten van ik heb er geen vertrouwen in. Nou ja, daar kun je ook nog wel mee wennen misschien. Beetje chantage. Dat is pure chantage, ja. Maar daar is niet iedereen het mee eens. Dat is ongetwijfeld het allerbelangrijkste in de politiek. Dat je vertrouwen in elkaar hebt, dat je samen iets gaat opbouwen, dat je samen gaat werken aan het bestuur van een gemeente. Dan is het gewoon nodig dat je een team kan vormen met elkaar en daar is dat vertrouwen bij nodig. Er wordt wel eens gezegd dat een winnende partij per se in het college moet, maar dat is natuurlijk onzin. Want als een winnende partij denkbeelden heeft die absoluut niet overeenkomen met wat de andere partijen willen, dan wordt het een vechtkabinet of een vechtcollege en dan bereik je helemaal niets met elkaar. Nee, je moet het samen doen uiteindelijk. Ja, hoe gaat het nou verder in Borselen? Nou ja, dat dreigt toch een beetje een bizarre situatie daar te ontstaan door dat gebrek aan vertrouwen in de lokale partij. Andere partijen hebben gezegd, nou ja, oké, we willen wel met die lokale partij in een coalitie gaan zitten, maar ja, dan moet er toch wel voldoende bestuurlijke ervaring bij. En dat zijn wij, het zittende college, met andere woorden CDA, SGP en GroenLinks Partij van de Arbeid. Maar Mirjam, dan krijg je dus een situatie dat je van de 19 zetels in Borselen, dat daarvan dan 18 in handen zijn van die coalitie, met die lokale partij erbij. Dus ja, dat is natuurlijk wel heel vreemd. Ja, dan zit er nog 1 iemand in de oppositie. Dat is wel echt een hele rare situatie. Nou ja, een bizarre situatie. Alleen de VVD dan met 1 zetel in de oppositie. En dat komt dan omdat de VVD geen wethouderskandidaat kon leveren. Nou, is dat ook niet de enige gemeente dus waar het moeizaam gaat? Nee, ik denk dat iedereen op dit moment een beetje kijkt naar Terneuzen. Hoe zit het daar nou? Daar blijft het toch wel akelig stil. Je hebt daar een verkenner, Eppie Klein. Die zou binnenkort met zijn eindverslag komen. Maar het blijkt toch dat daar de verschillen tussen de PVV en de andere partijen toch wel groot zijn. Het gaat niet alleen
over de discussie over wel of geen asielzoekerscentrum in Terneuzen. Maar het gaat bijvoorbeeld ook, een heikel punt is de campus Terneuzen, hè, waar allerlei scholen, opleidingen samen moeten komen. Een project van 100 miljoen euro. Andere partijen willen dat graag, maar de PVV is echt tegen. Ja, en dan zijn er ook toch door dat asielzoekerscentrum de onderlinge verhoudingen toch wel een beetje verzuurd. Ja, en dan het gebrek aan vertrouwen, hè, het woord heb je daar weer, speelt dan ook in Terneuzen een rol. Ik ben blij dat jij het allemaal in de gaten houdt. Dankjewel, Ariane. Nog nooit was het bij de voedselbank in Middelburg zo druk als nu. In een paar weken tijd zijn er tientallen gezinnen extra bijgekomen. Mensen zitten steeds meer in de problemen door de stijgende prijzen. Die worden veroorzaakt door het conflict in het Midden-Oosten. Deze vrijwilligers zijn druk bezig met het sorteren van de uien. Een jaar geleden moesten ze die uien onderverdelen in 250 zakjes. Ofwel 250 gezinnen. Maar dat zijn er inmiddels een stuk meer. 380 om precies te zijn. Ik heb dit nog nooit meegemaakt. En hoe lang werkt u hier al? Bijna 20 jaar. Ja. Het loopt storm bij de voedselbank. En daar waarschuwde het Rode Kruis al voor. Door de Iran-oorlog voorspelt de stichting dat steeds meer mensen in voedselnood raken. Het Rode Kruis heeft het over het stapeleffect. De vaste lasten worden duurder en duurder en stapelen zich op. En de mensen houden dan geen geld over voor de boodschappen. Dus er is steeds een aanleiding waardoor weer een nieuw groepje mensen die het altijd gered heeft, het nu niet meer redt. En die komen bij u? En die komen bij ons, ja. Een probleem, want de vrijwilligers moeten nog wel dezelfde hoeveelheid producten eerlijk verdelen onder de klanten. Het resultaat? De boodschappentassen worden lichter en lichter. Dus we kopen iedere week bij. En dan moet je vooral denken aan groenten en fruit. En soms aan zaken die we bijna nooit krijgen. Dus ja, de gevolgen van de Iran-oorlog vind je niet alleen bij de benzinepomp. Die zijn ook zichtbaar bij de voedselbank. Er is weer ruimte op het Zeeuwse stroomnet, maakt TenneT bekend. Er is 260 megawatt extra beschikbaar voor bedrijven die op de wachtlijst staan voor een nieuwe of zwaardere aansluiting. TenneT en Stedin onderzoeken welke bedrijven als eerste aan de beurt zijn. Maatschappelijke projecten krijgen voorrang. De extra ruimte is vooral ontstaan door het zogeheten spitsmijden. Daarbij verplaatsen bedrijven hun stroomverbruik naar momenten waarop het elektriciteitsnet minder druk belast is. Een oud voetbaltrainer stond vandaag voor de rechtbank. De man uit Vlissingen zou een meisje uit zijn team jarenlang verkracht hebben. Vandaag was een voorbereidende zitting. Op 2 juli wordt de zaak inhoudelijk behandeld. Meer hierover lees je in de app en op de site. Daar ook de reactie van Zeelandia Middelburg, de club waar de man trainer was. Sinds een half jaar is Laurens van Lieren, afkomstig uit Schoren, de topsportmanager bij de KNHS. Een topbaan natuurlijk, binnen de Nederlandse paardensport. Maar toch is het niet helemaal wat zijn vader Leunes, de bekende dressuurtrainer die in 2024 overleed, voor hem voor ogen had. Het leven van Laurens van Lieren staat al sinds zijn jeugd in het teken van de paardensport. Hij was topdressuurruiter, staleigenaar en commentator bij de NOS. Maar hij miste nog iets. Ik ben gek op paardrijden, gek op lesgeven en trainen. Maar het was ook wel tijd voor iets meer erbij. En dat is dit. Als topsportmanager van de KNHS stippelt Van Lieren sinds een half jaar het beleid uit voor alle Olympische disciplines binnen de paardensport. Dat is een eervolle baan, maar niet wat zijn vader Leunes had gewild. Die had liever gezien dat hij na diens dood in 2024 stal Hexagon in Schoren had overgenomen. Hij was ziek, het zag er niet goed uit. En toen wilde hij toch wel echt van mij weten van ja, wat zijn je plannen? Wat gaan we doen? Als je wat wil, dan moet je wel full commitment hier in Schoren zijn en helpen en van onderaf willen ondersteunen. En daar hebben we toen wel hele goede gesprekken over gehad, ook wel moeilijke gesprekken over gehad. En dat is toen uiteindelijk, heeft erin geresulteerd dat ik dat niet ben gaan doen. En dat heeft mij ook aan het denken gezet, oké, als ik dat niet ga doen, wat ga ik dan wel doen? Die topbaan in de landelijke paardensport geeft nieuwe energie. Dat eerste half jaar dat nadat mijn vader was overleden, vond ik toch wel een beetje moeilijk. Was ik echt wel zoekende.
Ja, en toen dit op mijn pad kwam, toen kreeg ik eigenlijk een soort van nieuwe motivatie en inspiratie om weer echt wat aan te pakken. Hij mag dan een ander pad hebben ingeslagen dan zijn vader wilde. Hij gelooft wel dat zijn vader hem daarop in zekere zin begeleidt. Alsof hij bij me is. Hè? Maar ik weet dat het klinkt een beetje vaag of zweverig, maar het voelt echt alsof hij bij me is. Hij is dichter bij me dan ooit. En dat is, ja, ik neem zoveel mee. Ja, ik heb het heel vaak over, ik zeg ook heel vaak, ja, mijn vader zei altijd, of ja, daar moet ik een beetje mee oppassen. Dat ik niet alleen maar mijn vader aan het quoten ben. Maar vader Leunes is en blijft een voorbeeld. Als je terugkijkt op hoe zijn leven eruit zag, wat voor tegenslagen die heeft overwonnen in zijn leven, dat is ongelooflijk. Dat je denkt, hoe kan zoveel pech en negativiteit op je pad komen en je eigenlijk sterker maken, zeg maar. Dus hij heeft een ongelooflijke vechtersmentaliteit getoond. En ik hoop dat als ik de helft heb van wat hij had, dan denk ik dat ik al heel ver kan komen. Het was vandaag stralend zonnig met diepblauwe luchten en aangename temperaturen tussen 16 en 18 graden. Klinkt een beetje als een vakantiebrochure, maar het was echt zo. En ook morgen is het zonnig en droog, maar door de noordenwind kan het langs de kust wat koeler zijn. In Zeeuws-Vlaanderen kan het lokaal wel 19 graden worden. En meer over het weer hoor je zo meteen van Stefan. Dit was Zeeland Nu. Een hele fijne avond.